De eikelmuis is het meest bedreigde zoogdier van Nederland en heeft op het randje van uitsterven gestaan. Het zou doodzonde zijn als we die verliezen uit onze eigen natuur. Nou, we zijn met Gaia Zoo een fokprogramma gestart voor die eikelmuis. Maar dat fokprogramma zorgt ervoor dat wij ieder jaar jonge eikelmuizen hebben. En vervolgens zetten wij enkele tientallen dieren uit, samen met de zoogdiervereniging in Zuid-Limburg. We doen als zoogdiervereniging sinds 2009 onderzoek naar de eikelmuis. We houden de populatie in de gaten en dat doen we door 2 keer per jaar eigenlijk de eikelmuizen te tellen. Het was een geweldige excursie. We zijn de hele avond door de bossen heen gegaan. We hebben zenderonderzoek gedaan. We zijn bij vallen gaan kijken en bij plekken waar ze ook uitgezet worden. We hebben naar... In 2017, dus om het gebied geschikt te maken, hebben we meer dan 100 van die nestkasten opgehangen. Het is eigenlijk gewoon ziet eruit als een vogelhuisje, maar dan van heel dik houtbeton. En daardoor is er een enigszins constante temperatuur binnen en is het enigszins droog in dat huisje. Waarom is het belangrijk? Alle soorten hebben met elkaar van doen. Het systeem waarin alles met elkaar te maken heeft, namelijk bodem, water, flora, fauna. En als het ene er niet meer is, dat het andere dan ook soms niet meer kan zijn. Wat wel interessant is van de eikelmuis is dat hij heel erg verbonden is met allerlei soorten om hem heen. En als je dus op een plek een eikelmuis in leven kan houden, dan heb je gewoon een heel biodivers systeem daar bij elkaar. Nou, het fokprogramma is in 2018 gestart. En sindsdien zien wij een kleine toename in de populatie in het wild. Dat is echt fantastisch. Dat betekent eigenlijk ook gewoon dat het fokprogramma wat we hier hebben, samen met alle andere maatregelen die in het wild worden getroffen, dat er echt zinvol is. Dus het gaat niet alleen om de eikelmuis. Alle dieren en alle planten hebben een functie hier in het systeem, in ons landschap. En wij moeten daar gewoon goed voor zorgen.